Wat deed Veldeke? De Veldeke Kring Maastricht hield zich bezig met het Maastrichter taal en met de Maastrichter volkscultuur. En dat doen we op een hele hoop manieren. We hebben dus avonden, dat zijn er 7 of 8 per jaar. Bijvoorbeeld de keersavond, een themaavond, we hebben de vastelavondsavond, dat zijn er inmiddels 4. Dan hebben we dus de uitgaven van ons buik. We hebben bijvoorbeeld de eetschegel, de Maastrichter placemat. We hebben het leesplankje. We komen dus nu met een dictionair uit. We geven dan even nog allerlei andere zaken uit. Wie bijvoorbeeld, we hebben een cd. We hebben van de vastelavondsavond sinds kort dvd's. En dan even proberen we natuurlijk bij allerlei instanties binnen te komen om die te vragen om ons te helpen bij die doelstellingen. Dus we zijn met de gemeente regelmatig bezig en die steunen ons ook, gelukkig. We zijn met de provincie bezig in regionaal verband, want we zien dus 1 stichting, maar er zijn er dus 12 van, er zijn 12 kring. Ja, en zo zijn we dus op allerlei fronten bezig. Niet te vergeten de films die we gemaakt hebben voor de jeugd. De film over Vastelavond en over de Romeinse brug. En daar komen er hopelijk nog een aantal achterna. Ja, en zo zijn we dus op alle fronten bezig om die doelstellingen uit te dragen. We hadden nu een dictionair. Ja, meestal is dat tot er oude versleten is, maar deze keer niet. Deze is pas van 1955, dus is gaat niet uit. Maar Gestaasje Biedzaliger in de tijd, die had het idee van, dat klopt het niet. En we hebben weer eens gevraagd, Twan Minus en mij, voor mij te doen, hebben we dat ook ervaren. Daar zijn dingen in de dictionair, moesten we zeggen, ja, wie moet ik daar nu achterkomen? Bijvoorbeeld tussen, daar staat een printje en daar staat onder een schieper. Als je nu meent van, dan ga ik eens kijken wat een schieper is, dan vind je geen trefwoord schieper. Dat bestaat niet. Je moest kijken bij scheper. Ja, maar wie komt op het idee voor dan te zeggen, ik moet eens kijken bij scheper als ik wil weten wat een schieper is. Want scheper is gewoon niet zo'n gewoon woord. En dat is een van de rijen dus, waarom we opnieuw begonnen zijn. En we hebben, hier heet alles doorheen gezet, Hollands, Maastrichts. Als er een Maastrichts woord had, wat geen Hollands equivalent had, dan zat er het Maastrichts. Met een steertje erbij, om te laten zien, het is echt Maastrichts. En anders, dan moest ik kijken bij het Hollands woord en dan vindt ze daar het Maastrichts woord. Het is een beetje raar allemaal. En nu hebben we het ganz anders opgezet. We hebben het eerste gedeelte is alles Maastrichtse trefwoord, allemaal vertaald, laten we zeggen, en uitgelegd. En achteraan hebben we alleen een woordenlijst in het Hollands. Dus alle Hollandse woorden, die vindt ze daar. Dus iemand die wil weten wat is het in het Maastrichtse, en dan weet het niet, ik kan kijken in de Hollandse lijst, daar vindt er ook zuig bij, dat en dat. En dan eten ze bij. En dan eten ze dus bijeen. En hoe kan ik dan nu een dictionair kopen? Dat is te bestellen bij Nico Kempeners, Kookstraat 6. En als je nog uitziet, dan kun je hem ook nog zo rangeren tot je met een naam in de dictionair vermeld wordt. Voor 1 mei moet het dan binnen zien.